Idag ska kanske. Mis Bidín Seoige. Ach, hugudi le garam, tugun shed Bidín Seoige. Tan sosle bo heo hugudi sha, bu slegi. Hoort men gaan in de braaf volon, gelukkig kus hoort je de maandag. Agus als je dat vaart maandag naar de jaren, het moet je gewurst. Dus dat is hoe lang een beetje niet heel. Maar als je het moet vallen bij jou. Je bent water als we gaan naar de dinges. Tel toch er, ga naar me heel, niet rijden de kaart hierom. Niet hoor ik geen het tregelen nou, dat had. Die met beopocht wat. Maar ja, maar die gelukkig maar wie met hamschen. Niet rijden ook op het kroon mogen. We maken creator. Die zeggen op het kroon, dus wie voor zich voort dat weer die nog boven de toernog. Dus ik zeg hier krap klog, een busje klog. Dus wie zei busje klog, dus ik zeg dan. Dus hij zei voor zijn jongen, niet een dochter het hart het hamschen nee. Niet als ik 16 16 nooit niet ra. Die moet wel schak voor ski. Zo snel hier die beschetsen. Oh, maar de televisie, radio nog heel dat ik ook nog heel erg mocht. Vaderlum, ik Martin tam sjøen i. Agus a nuocht, ta nuocht na hart agus kile der. Agus vi en programskjæfer. Drama Jesus så de marsjer vi. Og rostna råd hagen skjer, bak bin kjøsta pis bogen bliain. At ta skjer filmaher innish. Agus madem rostna råd. Madem tajuk. Ta tajuk dano. At ta skjegama.